60 punten voor de stap, 70 voor de draf, 65 voor de gelofte voor de houding. Wat is de bovenvalk? 65 voor de exterieur, 65 voor de beweging, wat ingeschreven in de stap. 255, de uphill uit de 3 meter van Olivier. Stapmaat 168. Goed ontwikkelde werk qua stapmaat. Je merkt met een hele mooie voorhand erin. De schoenen vast, de hand staat goed in. Op. De schouder is goed in. De schoft is goed ontwikkeld. Achter die schoft op weg. Zoals een stelletje doen zijn. Zoals al een lange boom gelopen. De rondhouden is even wat neerlaatsen. Maar het heeft verder een correct fundament. Hij heeft 75 punten voor het exterieur. 85 punten voor de stap, 80 voor de draf, 75 voor de gelofte, 75 voor de houding, maakt het bovenvalk, 75 voor het exterieur, 80 voor de beweging, ingeschreven in de stapjes.